In het alroende coronajaar had restaurant Lauwersland uit Oud-Woord om centen te verzingen onder oren een drive-in en een crowdfundingsactie gewoon. Maar hoe gaat het nou met haar? Ja, dat heeft gigantisch dreig geweest. Het heeft dus, dat is net omschreeuwen daar. Dat hebben we krijgen hebben. Het is privé 150.000 euro kosten. We hebben ons pensioen, zeg maar, hebben we al hier vrijmaken en om te leven. Dus ja, in die zin, dat wist natuurlijk nooit weer waarom. Nou het alles weer open is en de dokter het aanneemt, is er nou de ziektocht naar personeel. Ja, dat is dus inderdaad het probleem. We zijn deze weekend al en komende week en ik op waarsje al dicht. We kunnen gewoon een personeel krijgen. De horeca is momenteel net heel sexy. Nou, je hebt het natuurlijk in heel Nederland. Het horecapersoneel is haast net te krijgen. En hier in deze vestiging gaat het nog redelijk, maar we hebben meerdere vestigingen. Dus we zijn wat ontskomen met mijn werkers. En dus, ja, hoe bezig we ze krijgen, hè? Dat is gewoon via Facebook, via dat soort dingen. Het is echt ziek. Maar zoeken naar de speld in een hooiberg, zeg maar. Hoe de aanpak van de crisis voor de horeca hier de eigenaar het lever overzien. Nou, ik vind dat de oerhiet keuzemaatje moeten hier tussen de natte en de droge horeca. Je kan hier om je heen zijn. Het is hier al hier vrij wijds opgesteld, al hier op oorlog meter. We houden dus keurig gewoon coronamaatregelen en dat hebben we steeds die. En de gasten die hier kwamen, die zeiden, Nick, kist je beter wezen dan in de supermarkt. En ja, dus en ja, dan just ouder een week, just de beelden op tv dat er groepen hassende jongeren bij elkaar staan. Ja, dat is natuurlijk, we krijgen even wat oors als een restaurant. Net sinds steende alle zwargen, bloot er een horecaman. Dat is dus passie. Dus ja, daar geef ik gewoon voor. Hè. Dat te geren met mijn vrouw. En daar geef ik gewoon voor. Dat is dus het. En daar geven we en daar stappen we net mee.